De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u, Christus. In die tijd dreef de Geest Jezus naar de woestijn. 40 dagen bracht hij in de woestijn door, terwijl hij door de Satan op de proef werd gesteld. Hij verbleef bij de wilde dieren en de engelen bewezen hem hun diensten. Nadat Johannes was gevangen genomen, ging Jezus naar Galilea en verkondigde er Gods blijde boodschap. Hij zei, de tijd is vervuld en het rijk Gods is nabij, bekeert u en gelooft in de blijde boodschap. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Het Marcus-evangelie dat we in dit B-jaar lezen is het kortste en het bondigste van de 4. We hoorden het zojuist in het evangelie. Waar Matthäus en Lucas uitgebreid de 3 bekoringen van Jezus in de woestijn beschrijven. Eerst kreeg Jezus honger en dan zegt de duivel hem, als jij de Zoon van God bent, dan tover je toch gewoon wat brood op de plank, maak het je toch comfortabel. Waarop Jezus hem tempert door te zeggen dat een mens uiteindelijk niet leeft van brood, maar van Gods woord. Waarna de duivel het probeert met te zeggen, gooi jezelf toch eens van de muur naar beneden, want God zal je toch beschermen en opvangen. Jezus, man, zoek het in sensatie, daar is een markt voor. Waarop Jezus hem eraan herinnert dat een mens God niet moet beproeven en ter verantwoording mag roepen en zeker geen misbruik mag maken van diens goedheid. Waarna de verleider het ten 3e male probeert door Jezus uit te lokken om zijn autoriteit te doen gelden. Kijk eens naar heel deze wereld en al deze koninkrijken. Het is voor jou als je voor mij knielt en buigt. Maar ook ten 3e male blijft Jezus God trouw. Er staat geschreven, zeg ik je, ge zult God dienen en hem alleen aanbidden. Waar die andere evangelisten ons Jezus bekoringen voorhouden, daar geeft Marcus alleen aan dat Jezus bij de wilde beesten verbleef en dat de engelen hem dienden. En daarmee geeft Marcus in al zijn beknoptheid precies aan waar het in deze vastentijd om te doen is. Want wilde dieren en Satan en engelen die hem dienen, die kun je alleen maar noemen in 1 adem als je het hebt over het oorspronkelijke paradijs. De Bijbel vertelt het heel beeldrijk hoe helemaal aan het begin er vrede was, orde. Hoe de mens, de natuur en heel de kosmos in orde waren. Voordat de mens zich door de duivel heeft laten beduvelen en er terug chaos kwam. Ineens waren die dieren uit het paradijs wilde dieren geworden, dat wil zeggen van God los. Ze waren door God gegeven en dus in zichzelf goed, maar oneigenlijk gebruikt vormen ze een bedreiging voor de mens verslindend. Marcus heeft bij die wilde dieren ongetwijfeld gedacht aan agressie, geldingsdrang, drift, bezitsdrift en al die andere zaken die, als ze niet in toom worden gehouden, niet beteugeld worden, mensen diep naar beneden halen en kapot maken. Vasten heeft bij ons altijd een negatieve bijklank. Het is een zware tijd, niks mag, het is somber en saai. Maar tegen de achtergrond die Marcus schetst, is de vaste eigenlijk een soort renovatie, een vernieuwing, een aanpassing. Elke verbouwing of renovatie kost geld, tijd en moeite en vraagt heel wat geduld. Maar met het oog op het uiteindelijke resultaat goed te doen en mooi en zinvol. De mens als zondaar, ook dat klinkt negatief, pejoratief. Maar hetzelfde komt anders over als je zegt,
dat die mens door God geschapen is en daarom goed is. Alleen, en wie zou dat kunnen en willen ontkennen, de mens heeft zich ingelaten met van alles en nog wat dat hem zijn oorspronkelijke zuiverheid en bedoeling heeft ontnomen of minstens heeft verduisterd. Het is niet voor niets dat we aan het begin van de vasten horen over het oude verbond dat God met de mens had gesloten, heel concreet met Noach na de zondvloed, toen God opnieuw wilde beginnen en waarvan de regenboog het teken was. Sta op, mens, uit alles wat je ter neerdrukt, waarin je ten onder gaat, sta op en denk opnieuw aan ons verbond. God begint telkens weer opnieuw. In het begin, in het paradijs met Adam, een tweede keer met de nieuwe Adam, Noach, en ten derde male met de derde nieuwe mens, Christus, Jezus, Gods Zoon, onze Heer, in wie wij blijvend met God verbonden zijn. En die nieuwste Adam, op wie wij lijken, naar wie wij als christenen zijn genoemd, die man van God, die zwicht niet meer voor de verleidingen van de wereld, of beter, de verleidingen in de wereld. Want de wereld, door God gewild, gemaakt en bedoeld, is in diepste wezen goed, mooi en gaaf. Hij is een mens naar Gods hart, die luistert naar Gods woord en die het koestert en onderhoudt en volbrengt. Waarom vasten we? Omdat we voelen en weten dat er iets in ons leven ontbreekt en we ons die leemte willen herinneren. We willen ervoor waken die leemte in te vullen of op te vullen met iets wat slechts tijdelijk verlichting kan geven, maar ons afleidt van en blind maakt voor waar we ten diepste echt behoefte aan hebben. De vrede van een zinvol bestaan, gericht op God en medemens. Vasten maakt duidelijk dat de geest van de Heer nog niet volledig bij ons is, dat we nog niet helemaal kunnen of durven leven in en vanuit die geest van God, maar nog steeds terugplooien op onszelf. Vasten laat zien dat we vooralsnog incompleet zijn tot de dag waarop we volledig met Hem worden verenigd. Om daarin te groeien, om daar naartoe te groeien, al is het met kleine stapjes, daarvoor schenkt de Heer ons ieder jaar deze 40-daagse vastentijd. Sta op, mens. Denk aan het verbond waarin God en mens verenigd zijn. Ik zeg u, de tijd is vervuld en het rijk Gods is nabij. Bekeert u en gelooft vol vrede en vreugde in het heilig evangelie.